أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون वो लोग जो अपने अमवाल खर्च करते हैं रात को भी Zij die hun bezittingen dag en nacht heimelijk en openlijk uitgeven, zullen hun beloning bij hun Heer ontvangen. Over hen zal geen vrees komen, noch zullen zij treuren. अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया Door de genade van Allah de Almachtige blinkt de Ahmadiyya-gemeenschap in overeenstemming met dit gebod van Allah de Almachtige uit in het brengen van financiële offers. जमात के मुख्तलिफ चंदे हैं De gemeenschap heeft verschillende verplichte chandas, zoals chanda aam, chanda wasiat enzovoort. Daarnaast zijn er de regelingen van Tehreek-e-Jadid en Waqf-e-Jadid, जहाँ भी ज़रूरत पड़े waar de nood zich ook voordoet. De leden van de Ahmadiyya-gemeenschap blinken uit in het brengen van financiële offers met oprechtheid en toewijding. और शुक्र भी Zij brengen deze offers zowel in het geheim als openlijk, zonder enige angst voor financiële moeilijkheden. कोई माली तंगी हो जाए ये ज़माना In deze tijd waarin de wereld opgaat in het zoeken naar wereldse genoegens en het vergaren van rijkdom, माल जमा करने zijn het Ahmadis die uitblinken in het brengen van financiële offers en hun vreugde hierover uiten. बाद ऐसे हैं Er zijn sommigen die in het geheim offers brengen en niet willen dat hun offers bekend worden gemaakt. De meerderheid van de Ahmadiyya-gemeenschap heeft een lager inkomen en bestaat uit mensen met een modaal inkomen. लेकिन जैसा कि मैंने कहा Maar zoals ik al zei, er zijn mensen die buitengewone offers brengen. कभी इस बात का इजहार नहीं करते Zij hebben het er nooit over. Ze uiten nooit dat de gemeenschap zoveel financiële regelingen heeft geïntroduceerd, dat hun inkomen beperkt is en hoe zij daaraan gaan bijdragen. Integendeel, ze brengen offers met verve en passie. Ik weet dat er mensen zijn die grote offers brengen. In feite moet gezegd worden dat ze deze offers brengen door honger te lijden, minder te gaan eten en minder uit te geven aan hun kinderen. और उनको कभी ख्याल नहीं आया Desondanks is deze gedachte nooit bij hen opgekomen, of zij hebben nooit geuit dat dit de staat van hun offers is. हम पर क्यों इतना बोझ डाला जाए Waarom er zo'n last op hen wordt gelegd. En dat zij ook in nood zijn voor dergelijke doeleinden. तो जमात En dat, omdat zij nu in nood zijn, de Jamaat hen ook zou moeten helpen. आसान नहीं होता Ze vragen nooit om een gunst. Zelfs in tijden van nood zijn zij uiterst terughoudend en nederig in het uiten van hun verlangens. और वो भी En zelfs dat in de vorm van een lening. फिर बाज लोगों ने Sommige mensen hebben ook deze methode aangenomen voor het brengen van offers. कि
dat ze een doos maken voor financiële offers. En ze doen er elk jaar iets in. Of wat voor inkomen ze ook ontvangen, of wanneer ze ergens wat geld vandaan halen. En aan het einde van het jaar doen ze een bijdrage. Toen Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu het plan van Tehreek-e-Jadid initieerde, eiste hij een eenvoudig leven en zei: leef een eenvoudig leven. Spaar je geld en geef het dienovereenkomstig uit. Als gevolg hiervan leiden sommige mensen een heel eenvoudig leven en leveren ze enorme bijdragen. Het lijkt erop dat ze nooit in staat zouden zijn om zo'n groot bedrag bij te dragen. Toch offerden ze duizenden dollars, ponden of euro's. In deze materialistische wereld is het werkelijk opmerkelijk om zulke offers te brengen, terwijl je in deze landen woont. En in arme landen zoals Pakistan, India of Afrikaanse landen, waar Ahmadis zeer beperkte middelen hebben en mensen nauwelijks rond kunnen komen, blijven zij offers brengen. Ze geven zowel openlijk als discreet geld uit om Allah de Almachtiges welbehagen te zoeken. Ze streven hiernaar en denken er de hele tijd aan, net zoals de beloofde Messias al-Islam verklaarde. Dag en nacht is hun enige zorg, hoe hun geliefde tevreden zal zijn. Dit zijn de ware gelovigen die het welbehagen van Allah de Almachtige verdienen. Er zijn sommigen die, wanneer er een financiële oproep wordt gedaan, of wanneer Tehreek-e-Jadid en Waqf-e-Jadid worden aangekondigd, bijdragen zelfs door het nemen van leningen, hoewel ze niet verplicht zijn om dit te doen. Ze zijn niet bang, want ze weten dat omdat zij uitgeven op de weg van Allah de Almachtige, Hij zelf in hun behoeften zal voorzien. Voorwaar, Allah de Almachtige heeft de Ahmadiyya-gemeenschap gezegend met mensen die enorme offers brengen. In tegenstelling tot anderen die 5 of 10 roepies geven en dan 100 keer laten aankondigen in de moskee, zijn er talloze gevallen voor mij waar mensen gretig naar voren komen om offers te brengen. Dit geldt ook voor mensen uit Afrikaanse landen, Europese landen en Aziatische landen. Vooral de armen brengen enorme offers in hun bijdragen. Hoewel hun bijdragen in geld uitgedrukt misschien klein lijken, leggen ze in de ogen van Allah de Almachtige een groot gewicht in de schaal. Dit zijn de mensen over wie de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ooit zei dat 1 dirham 1000 of zelfs 100.000 dirham overtrof. Deze geest bestaat zelfs onder mensen die in verre, arme landen wonen. Dat door het brengen van financiële offers om Allah de Almachtige's welbehagen te verdienen, Hij hen niet alleen beschermt tegen allerlei angsten, maar ook in hun behoeften voorziet. De Amir van Tanzania schreef bijvoorbeeld over een nieuwe bekeerling, Abdullah, die zei dat hij 2 voordelen zag van het geven van bijdragen. Ten eerste nam zijn levensonderhoud daarna toe. En ten tweede, wanneer hij zaken doet in zijn winkel, verkoopt al zijn koopwaar snel, waardoor zijn winkel leeg raakt. Hij brengt dan nieuwe voorraad en zijn winst blijft groeien. Hij zegt dat hij gelooft dat dit alles het resultaat is van het brengen van financiële offers voor de zaak van Allah. Er is een man uit Kazachstan genaamd Zada Nauf, die altijd met grote ijver en passie deelneemt aan financiële offers. Hij is een gepensioneerde militair die alleen zijn pensioen ontvangt. Maar zodra hij zijn pensioen ontvangt, komt hij naar het hoofdkwartier van de gemeenschap om zijn financiële bijdragen te leveren. Hij legt uit
De Almachtige God heeft mijn financiële offers zo gezegend dat zelfs vastgelopen zaken door Gods hand worden opgelost. Dit is de toestand van zijn geloof. Hij vertelde dat hij begonnen was met de bouw van een gebouw dat moest dienen als hoofdkwartier voor een bepaalde zakelijke onderneming. Wat ik ook aan spaargeld had, ik investeerde het hierin. En terwijl het geld opraakte, bleef de bouw onvoltooid. Ik bezat een appartement en ik dacht dat ik het zou verkopen en het geld ook in dit project zou steken om het af te maken. Maar ik kon niemand vinden die het appartement wilde kopen. Het was een hopeloze situatie. Het laatste geld dat ik in de bouw had gestoken, was aan het opdrogen. Ik bad dat Allah de Almachtige me op een of andere manier zou zegenen, zodat ik in staat zou zijn om de financiering van dit project rond te krijgen. Uiteindelijk stuurde de Almachtige God een koper die het appartement wilde kopen. Het geld dat ik voor het appartement kreeg, stak ik in de bouw. Nu ik het appartement had verkocht, was mijn dilemma dat ik een huis moest vinden om in te wonen. Maar het toeval wilde dat dezelfde engel die God de Almachtige had gestuurd om het appartement te kopen, me vertelde dat ik me geen zorgen hoefde te maken en dat hij geen haast had om er snel in te trekken, en zei dat ik nog een jaar in dit huis kon blijven. Op deze manier vervulde Allah de Almachtige mijn behoefte aan een huis en vergemakkelijkte hij ook de voltooiing van mijn bouwproject. Ik geloof dat dit alles te danken is aan de zegeningen van het financiële offer. Dan, opnieuw vanuit de Kazachstaanse Jamaat, schrijft een ambtsdrager dat er een Lajna-lid is met de naam Bayowa Roza Sahiba. Ze neemt regelmatig deel aan het Tahrik-i-Jadid en Waqf-i-Jadid-programma. Op een dag gaf ze een financiële bijdrage aan Tahrik-i-Jadid en Waqf-i-Jadid en vroeg om gebeden voor haar dochter, dat Allah de Almachtige haar een goede baan mag geven. Ze schreef me ook een brief. Deze mensen hebben een zeer sterke band met Khilafat. Ik ontvang veel brieven van deze mensen in Rusland of de aangrenzende staten. Ze vertelt dat toen ze haar chanda aanbood, haar dochter de volgende dag een uitstekende baan kreeg, ondanks dat ze het al vele malen had geprobeerd, zonder resultaat. En zo gebeurde het dat Allah de Almachtige, om hun geloof te versterken, hen zulke zegeningen en voorzieningen schonk, dat de werknemers die haar moesten aannemen, haar belden en zeiden: we willen je een baan aanbieden, kom bij ons werken, en haar een uitstekende baan gaven. Ze zegt: dit was een wonder voor mij en ik ben vol ontzag over hoe snel Allah de Almachtige mij overlaadde met zijn zegeningen. Georgië is een land in Europa. Er is daar een student geneeskunde die zegt: onze Jamaat had een bijeenkomst. De voorzitter van de Jamaat noemde een student hier die op buitengewone wijze deelnam aan Tahrik-i-Jadid. Ik dacht bij mezelf dat ik een geboren Ahmadi ben en de student die eerder genoemd was, 4 jaar geleden de eed van trouw heeft afgelegd. Maar toch heeft hij overtroffen in de financiële opoffering. Ik zou mijn belofte ook moeten verhogen. Ik schaamde me, dus ik was van plan om mijn gelofte te verhogen. Vervolgens zegt hij dat Sadr Sahib in de vergadering van de ambtsdragers, terwijl hij de nadruk legde op het financiële offer, vermeldde hoe Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu offers zou brengen. Hij zou alles opofferen wat hij had. Hij zegt: bij het horen van dit voorbeeld ontstond er een grote vurigheid in mijn hart. En ik dacht dat ik toch mijn toezegging moest verhogen, mijn belofte van bijdragen moest verhogen. Of ik nu de capaciteit had of niet, ik zou dit offer brengen. Hij zegt: ik verhoogde mijn gelofte zoveel dat ik bezorgd werd over hoe ik het zou vervullen. Daarom begon ik part-time taxi te rijden. Terwijl ik studeerde, reed ik ook in een taxi en vervulde zo geleidelijk mijn belofte. Hij vervolgt: ik begon veel plezier aan dit werk te beleven, omdat ik het deed om het welbehagen van Allah de Almachtige te verkrijgen en om offers voor hem te brengen. Ik deed het niet om mijn eigen maag te vullen. Hij zegt: ik kwam soms in zulke omstandigheden dat ik niet genoeg geld had om benzine te vullen, dus leende ik het van mijn vader en ging dan werken, waarna ik de lening teruggaf. Ik bood ook mijn bijdragen aan en op deze manier begon ik langzaam mijn belofte te vervullen. Hij zegt: ik heb uiteindelijk de belofte vervuld, waar ik eerder geen hoop op had. Allah de Almachtige schiep de voorzieningen om mijn belofte te vervullen. De sadr van de Rodgau Jamaat in Duitsland zegt dat we het doel hadden bereikt dat ons was gegeven. Ze bouwen daar nu moskeeën.
De Qaid van Khuddam al-Ahmadiyya zei dat we meer geld moeten inzamelen, dat de mensen hier meer potentieel hebben en een groter vermogen om financiële bijdragen te leveren. Op dezelfde manier zouden we ook onze financiële offers voor Tehreek-e-Jadid moeten verhogen, omdat we ruimte hebben om in dit opzicht te verbeteren. Hij zegt, vanaf 2019 zijn we ons gaan richten op financiële offers. Destijds waren onze financiële bijdragen een paar duizend euro. Nu is het zo gestegen dat het in de honderdduizenden loopt en mensen bieden deze offers graag aan. Een aantal mensen werd tot de regeling aangetrokken toen enkele leven toegewijden Waqf-e-Zindagi aankondigden dat ze een maand inkomen als financieel offer aan de Jamaat zouden doneren. Een persoon zegt, toen ik hierover nadacht, schaamde ik me dat een leven toegewijde zijn maand inkomen gaf, terwijl ik veel meer geld verdien. Dus waarom kan ik niet zo'n groot offer brengen? Hij zegt, daarna ontving ik een grote som geld en gaf het als financiële bijdrage aan de Jamaat. Het volgende jaar verhoogde ik mijn toezegging en diende het in. Eigenlijk verdubbelde ik het, of beloofde misschien zelfs meer dan dat. Hij vervolgt, de genade van Allah de Almachtige manifesteerde zich en ik begon uitstekende contracten te ontvangen. En was gezegend om duizenden euro's in chanda te kunnen aanbieden. Ongeveer 40.000 of 50.000 euro. Dit had nog een ander effect, want hij had een spiritueel ontwaken en ontwikkelde een gretigheid om offers te brengen ter wille van Allah de Almachtige. Hij verminderde zijn persoonlijke uitgaven enorm, nam genoegen met eenvoudige kleding en begon een zeer eenvoudig leven te leiden. Hij ging verder dan zijn neus lang was toen hij deelnam aan financiële offers. De secretaris van Financiën zegt, we zouden geschokt zijn dat zijn uiterlijke verschijning niet de ontelbare offers weerspiegelt die hij brengt. Ik herinner me een oud voorval met betrekking tot dit onderwerp. Er was een vriend van ons in Karachi, een heilig persoon genaamd Sheikh Majid Sahib. Hij bracht veel financiële offers. Nadat hij wat geld opzij had gezet voor zijn huishoudelijke uitgaven, ging hij nog een stap verder door bij te dragen aan de verschillende regelingen. In de tijd van de vierde kalif rahimahullah ta'ala droeg hij buitengewoon veel bij aan de publicatie van de heilige Koran en verschillende andere regelingen. Hij zei vaak, wat voor werk ik ook doe, het is in het belang van de Jamaat. Dus Allah de Almachtige heeft ook zulke individuen voortgebracht in de Jamaat en blijft ze voortbrengen. Degenen die alleen verdienen, zodat de behoeften van de Jamaat kunnen worden vervuld. Niet dat ze zelf rijkdom vergaren. De Wakilul Maal van Qadian schrijft dat er een man uit Kerala is die zegt, ik had het erg moeilijk, ik kon geen werk vinden. Uiteindelijk dacht ik bij mezelf, zelfs als er geen werk is, kan ik tenminste als kleermaker werken. Ik zette een tafel langs de kant van de weg en begon te werken. Ik begon ook regelmatig chanda te geven. Hij zou chanda goed berekenen en aanbieden, welk inkomen hij ook verdiende. Er werden veel zegeningen ingeplaatst door de genade van Allah. En hij zegt, nu draag ik een groot bedrag bij chanda aan. Mijn zaak is ook uitgebreid binnen 2 of 3 jaar, terwijl de zaken van andere mensen werden beïnvloed door de economische omstandigheden. Zegende Allah de Almachtige voortdurend zijn werk en werd hij helemaal niet beïnvloed. Dit zijn de zegeningen van financiële offers. Sommige mensen zeggen, de ene persoon werkt hard en Allah zegent zijn inspanningen, terwijl wij ook hard werken, maar niet dat niveau van zegeningen zien. Maar als iemands intentie zuiver is, dan blijven de zegeningen van Allah de Almachtige toenemen. Dus dit is het voordeel dat een Ahmadi geniet. God Almachtig aanvaardt hun offers samen met hun gebeden, en dan ontvouwen de zegeningen van deze offers zich. Dus dit is zijn offer. Hij vertelt verder dat het offer dat ik bracht op de weg van Allah, de regelmatige bijdragen die ik deed, ertoe leidden dat mijn bedrijf gezegend werd. De financiële situatie van andere mensen verslechterde door de economische situatie van deze dagen, maar ik blijf de zegeningen oogsten. Nu heeft hij zijn eigen grote winkels. Wat ooit niet meer was dan een kleine kraam aan de kant van het voetpad, zijn nu meerdere grote winkels die hij samen met een showroom runt. En nu lopen zijn financiële bijdragen in de honderdduizenden.
Zelfs dit jaar heeft hij 1 miljoen roepies bijgedragen. Een vrouw uit Bangladesh schrijft: ik ben een Waqf-e-No. Ik lever regelmatig financiële bijdragen en luister ook regelmatig naar de vrijdagpreek. De Almachtige God heeft mij gezegend met geloof en ik lever financiële bijdragen uit de toelagen die ik ontvang. God Almachtig heeft hier zoveel zegeningen in gestopt dat het mijn verbeelding te boven ging. Op dezelfde manier schrijft een man genaamd Ali uit Syrië: ik ben een nieuwe bekeerling. Toen ik mijn eerste belofte voor Tahrik-e-Jadid deed, was het meer dan ik me kon veroorloven, gezien mijn inkomen. Maar ik nam een besluit in mijn hart om deze belofte voor de Ramadan te vervullen. Hij had een eenvoudige baan en had geen contract. Hij deed alleen voice-overs voor tekenfilms. De man legt uit: ik maakte me zorgen over hoe ik deze belofte zou gaan vervullen. Hoe dan ook, hij legt uit dat hij met deze zorg in zijn achterhoofd op een dag naar zijn manager ging en hem begroette. De manager die op dat moment aan de telefoon was, gaf aan dat hij met iemand aan het praten was en gebaarde dat hij later zou terugkomen. Dus ging ik in de kantine zitten. Daar kwam de financieel medewerker van het bedrijf naar me toe en vroeg me met hem mee te komen. Hij vertelde me dat de manager hem opdracht had gegeven om me een bepaald bedrag te geven. Het overzicht van mijn loon was nog niet eens opgesteld en de manager schatte zelf mijn diensten in en gaf me dit bedrag. En het bedrag bleek voldoende voor mij om mijn Tahrik-e-Jadid chanda te betalen. Hij vroeg me ook om dit aan niemand te vertellen, dat ik de enige was die dit kreeg. Zo helpt de Almachtige God mensen door zijn genade. Er is een student in Calgary die op de volgende manier over haar verhaal van geloofsversterking vertelde. Ze vertelt dat iedereen haar waarschuwde dat het erg moeilijk is om een baan te vinden terwijl je studeert. Ik bad veel en schreef mijn naam onder diegenen in Safi Awal van contribuanten aan Tahrik-e-Jadid, een belofte van 1000 of meer Canadese dollars. Ze legt uit dat door mijn financiële bijdragen God Almachtig me zo zegende dat ik binnen 3 dagen een baan kreeg en mijn semester niet verloren ging. Ik kreeg ook het bedrag dat ik nodig had om mijn belofte te vervullen. Mensen waren hier verbaasd over. Dan zijn er ook nog enkele arme landen in Afrika. De hoofdmissionaris van Guinea-Conakry schrijft: een plaatselijke voorzitter van een van de takken daar, Abdullah Kamara, schrijft: ik begon regelmatig financiële offers te brengen zodra ik me tot Ahmadiyyat bekeerde. De toezeggingen die ik dit jaar had gedaan, kwamen 40.000 frank tekort. Toen de plaatselijke muallim na het doen van een oproep daarvoor op het punt stond te vertrekken, vertelde hij dat ik dit bedrag achterliep. Ik voelde grote schaamte hierover. Dus kwam ik thuis en het bedrag dat ik voor mijn uitgaven had willen gebruiken, gaf ik in plaats daarvan uit aan de weg van Allah. Hij legt uit dat Allah de Almachtige me dat bedrag de volgende dag als volgt teruggaf. Een man belde me op en zei dat je enige tijd geleden voor me had gewerkt en dat ik wegging zonder je loon te geven. Dus vertel me nu wat je zou willen. Hij zegt dat ik antwoordde: in die tijd gaf je me mijn loon niet. Na al die tijd is mijn situatie nu dat ik van plan ben om een motorfiets te kopen en ik ben ook een huis aan het bouwen. Ik heb het bedrag nodig voor deze dingen. De man maakte onmiddellijk het bedrag over voor dit alles. Ook al weet ik dat het bedrag dat hij aan mij overmaakte veel hoger was dan wat hij me eigenlijk schuldig was. Dit is dus hoe Allah de Almachtige mij veelvoudig terugbetaalde en ik geloofde dat dit het resultaat is van de zegeningen van mijn bijdragen. De hoofdmissionaris van de Centraal-Afrikaanse Republiek brengt verslag uit. Een man genaamd Isa schrijft dat er veel problemen in mijn leven waren. Thuis ging het ook slecht. Ik dacht erover om een lening aan te vragen bij de Jamaat. Op een dag hoorde ik een toespraak over Tahrik-e-Jadid en uitgaven op de weg van Allah, dat wie ook maar een cent of minder geeft op de weg van God, God Almachtig het hem 10 keer teruggeeft. Hij zegt dat ik bij mezelf dacht: laat ik dit eens voor mezelf testen. Diezelfde dag begon ik bij te dragen aan dit plan. Zoals God het wilde, nam een zakenman uit Turkije, die in de diamantindustrie werkte, me in dienst bij zijn bedrijf. En dag na dag begon mijn situatie te verbeteren. Nu heb ik bij de gratie van Allah mijn eigen huis gebouwd en ook een nieuwe motorfiets gekocht. Hiervoor had ik niet eens genoeg geld om mijn oude motorfiets te repareren. Het is niet zo dat alleen mensen in arme landen zulke zegeningen zien. Maar zij die bezeten zijn van het ware geloof zijn getuigen van de zegeningen waar ze zich ook bevinden. Zij die met zuivere bedoelingen offers willen brengen omwille van God Almachtig, brengen zulke offers en zijn dan getuigen van de beloningen.
God Almachtig verschaft de middelen om verdere kracht te geven aan het geloof van zulke mensen, ongeacht of ze in rijke of arme landen leven. Hij versterkt de kracht van hun geloof. Een secretaris van Tehreek Jadid in Amerika schreef over een jonge Khadim uit Dallas, die lunchgeld krijgt van zijn ouders op de universiteit. Deze jonge man dacht: Allah de Almachtige heeft een grote gunst aan mij geschonken, dat ik elke dag buiten kan gaan eten. Dit geld zou voor een beter doel gebruikt moeten worden. Na overpeinzing besloot ik deel te nemen aan Tehreek Jadid. Hij doneerde dat geld aan Tehreek Jadid en voorzag zichzelf in plaats daarvan van basisgranen. Hij vertelt: door de genade van Allah verbeterden mijn examenresultaten aanzienlijk. Ik vond rust in het leven en sinds ik minder ben gaan eten, voel ik een natuurlijke rust. Ik geloof dat wanneer Allah de Almachtige iemands geloof wil vergroten, hij dat doet. En ik beschouw dit als de beste beslissing van mijn leven. Mijn aandacht richten op opoffering omwille van Allah de Almachtige. Toen schreef iemand over zijn opoffering uit België. Een vrouw schreef: ik was op zoek naar werk en had op verschillende plaatsen gesolliciteerd. Mijn sollicitaties werden steeds afgewezen, wegens gebrek aan ervaring. Dit is wat ze te horen kreeg. Toen het fiscale jaar van Tehreek Jadid ten einde liep, dacht ik dat, hoewel ik mijn belofte had vervuld, als ik misschien een extra offer zou brengen omwille van Allah, hij zijn genade zou tonen en me zou helpen mijn moeilijkheden te overwinnen. Ze zegt: ik verhoogde mijn bijdragen en gaf een extra bedrag. Binnen een paar dagen kreeg ik van 2 plaatsen een baan aangeboden en kreeg ik de functie waar ik zo naar verlangde, die ook nog eens op slechts enkele minuten van mijn huis was. Ze zegt dat dit een goddelijk teken voor haar was. Er zijn talloze van dit soort incidenten die Allah de Almachtige manifesteert om het geloof van mensen te versterken. En wanneer anderen van deze ervaringen leren, inspireert dat ook hen tot opofferingsgezindheid. Er zijn ook mensen in de gemeenschap die, zoals Allah de Almachtige beveelt, hun offers in het geheim brengen. Zij staan erop dat niemand van hun offers mag weten. Op één plaats schreef een secretaris Maal of een missionaris: ik opende de brievenbus buiten het missiehuis en vond een envelop met €1000, gemarkeerd als Tehreek Jadid, bijdrage, zonder naam of adres. De secretaris Maal schreef ook over iemand die een offer van duizenden bracht en vroeg om zijn naam niet bekend te maken. Ze wilden gewoon dat de administratie wist dat ze hadden bijgedragen, maar stonden erop dat hun offer niet werd aangekondigd. Allah de Almachtige heeft de gemeenschap gezegend met zulke mensen die niet alleen offers brengen, maar daarin ook blijven groeien. In Duitsland zijn er mensen die elk €50.000 hebben opgeofferd zonder zich ooit bekend te maken en die er altijd naar streven om hun naam verborgen te houden. Zulke mensen bestaan in Afrika, Europa en Amerika. Dit is de genade van Allah de Almachtige, dat in deze materialistische wereld, zoals ik al zei, terwijl iedereen zijn persoonlijke verlangens najaagt, Allah de Almachtige de gemeenschap gezegend heeft met zulke opofferende individuen die met elkaar wedijveren in het brengen van offers. Zoals Hazrat Muslim Maud zei toen hij Tehreek Jadid inwijdde: neem een eenvoudige levensstijl aan. Er zijn voorbeelden dat zelfs in deze tijd waarin de wereld neigt naar show en praal, en mensen verlangen naar erkenning en aandacht, er voorbeelden zijn van mensen die een eenvoudig leven leiden en discreet offers brengen. Ik heb enkele van deze voorbeelden gegeven. Talloze van zulke voorbeelden zien we voor ons.
Vandaag is, zoals we weten, de aankondiging van het nieuwe jaar van Tehreek-e-Jadid. Ik zal de aankondiging vandaag doen. Gewoonlijk wordt de aankondiging in de eerste week gedaan, maar aangezien de eerste dag van de maand afgelopen vrijdag was, kondig ik het op deze tweede vrijdag aan. Ik heb degenen genoemd die offers hebben gebracht voor deze reden. Het is Allah de Almachtige's grote gunst dat vandaag de dag in de wereld alleen de Ahmadiyya-gemeenschap werkelijk de woorden illustreert. Yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar. In de praktijk brengen zij dag en nacht offers. En zoals ik al zei, gaat deze reeks offers 24 uur per dag door. De Ahmadiyya-gemeenschap is verspreid over elke regio van de wereld. Vandaag de dag is de Ahmadiyya-gemeenschap gevestigd in 220 landen. En overal zien we voorbeelden van hen die offers brengen. Op dit moment, terwijl ik deze preek uitspreek, is het op sommige plaatsen nacht en op andere dag. Maar iedereen luistert naar deze preek. En de Ahmadiyya-gemeenschap presenteert de aanblik van een verenigde umma. Dit is wat de Ahmadiyya-gemeenschap onderscheidt van anderen. Deze opoffering en dit verlangen om Allah's welbehagen te verdienen, is wat de vooruitgang van de gemeenschap voorstuwt. En zolang deze toestand onder de leden van de gemeenschap blijft bestaan, zal Allah de Almachtige zijn gunsten aan de gemeenschap blijven schenken, als God het wil. De meeste van de voorbeelden die ik heb gegeven zijn van nieuwe bekeerlingen of jongeren. Allah de Almachtige blijft deze geest in mensen inboezemen, zelfs vandaag de dag. We moeten altijd onthouden dat dit tijdperk van de beloofde Messias ﷺ het tijdperk is van het verspreiden van leiding, het voltooien van zijn missie en het verspreiden van islamitische leringen in de wereld. Daarom informeerde de heilige profeet ﷺ ons over de komst van de Messias van zijn tijdperk. Dus vestigde Allah de Almachtige de gemeenschap van de beloofde Messias ﷺ in dit tijdperk om de verspreiding van de leringen en leiding die de heilige profeet ﷺ bracht te voltooien. Daarom, als we dit blijven doen om het plezier van Allah de Almachtige te verdienen, zal Hij onze behoeften blijven vervullen. We zullen ons leven leiden zonder angst of verdriet. Allah de Almachtige zal ons verlossen van elke angst, elk verdriet verwijderen, onze moeilijkheden elimineren en onze behoeften vervullen. Dit is wat elke Ahmadi zou moeten nastreven. Het verdienen van Allah de Almachtige's welbehagen. Dit is aangetoond in de voorbeelden van die Ahmadis die dit begrijpen en die overladen zijn met Allah de Almachtige's zegeningen. Degenen die deze offers brengen, profiteren van de zegeningen van het werk dat gedaan wordt om islam te verspreiden. Overal waar mensen Ahmadiyyat accepteren of geld wordt uitgegeven aan literatuur van de gemeenschap, prediking of jamiat. Al deze uitgaven nemen deze contribuanten op in de beloning. En Allah de Almachtige blijft zijn zegeningen over hen schenken. Ik zal nu enkele feiten en cijfers voor Tehreek-e-Jadid presenteren die gewoonlijk worden genoemd. En hierdoor zal de situatie duidelijk worden. Uiteindelijk zal ik ook een uittreksel van de beloofde Messias ﷺ presenteren. Bij de gratie van Allah de Almachtige is het 90ste jaar van Tehreek-e-Jadid afgesloten en zijn we het 91ste jaar ingegaan. Met betrekking tot de jaren van Tehreek-e-Jadid zou er enige verduidelijking moeten zijn, dat voor Daftar 1 het 91ste jaar is. Voor Daftar 2 is het 81ste jaar. Voor Daftar 3 is het 60ste jaar. Voor Daftar 4 is het 40ste jaar. Voor Daftar 5 is het 21ste jaar. Elk 19 jaar wordt er een nieuwe Daftar ingewijd. En Daftar 6 werd vorig jaar ingewijd. Nu zullen alle oprechte individuen die deelnemen aan Tehreek-e-Jadid opgenomen worden in Daftar 6. En ook degenen die vorig jaar deelnamen. Bij de gratie van Allah de Almachtige konden de leden van de gemeenschap in totaal 17,98 miljoen pond offeren. Dit is een stijging van 779.000 ten opzichte van het voorgaande jaar.
Dit jaar bereikte de Duitsland Jamaat de eerste plaats. Amir Sahib Duitsland was en is voortdurend bezorgd dat door de verhoging van de Tehreek-e-Jadid-bijdrage andere chanda's getroffen zouden worden. Hij zou zijn vertrouwen in Allah de Almachtige moeten stellen. Door te offeren aan Tehreek-e-Jadid zal Allah de Almachtige zegeningen in de andere chanda's plaatsen, als God het wil. Mogen Allah de Almachtige de Duitse Jamaat vergroten in oprechtheid en loyaliteit. Ondanks de schommelingen in de munteenheden zijn de offers van de Jamaats over het algemeen toegenomen. Canada en de VS wedijveren altijd in de geest van wedijveren met elkaar in goede werken. Vorig jaar blonk Canada uit in inzamelingen en bereikte het de derde plaats. Dit jaar heeft de VS de tweede positie bereikt. Liever gezegd, ze hebben de derde positie bereikt en het Verenigd Koninkrijk heeft de tweede plaats. Hoewel er een klein verschil is tussen de twee. Als Canada een beetje meer moeite doet, kunnen ze hen weer inhalen. Desalniettemin, de posities in termen van de totale collectie is dat Duitsland de eerste positie heeft bereikt, gevolgd door Groot-Brittannië op de tweede plaats, VS op derde, Canada op vierde. Dan is er een Jamaat uit het Midden-Oosten, India op zesde, Australië op zevende, Indonesië op achtste. Een andere Jamaat uit het Midden-Oosten stond op negende en Ghana stond op tiende. Bij de gratie van Allah is er een grote toename in de verzamelingen per persoon. In termen van bijdrage per persoon is de VS eerste. Zwitserland is tweede, het Verenigd Koninkrijk is derde, Canada is vierde en Australië is vijfde. Er zijn enkele andere Jamaats die het vermelden waard zijn voor hun algemene inspanningen, waaronder Bangladesh, Nigeria, Nederland, Oostenrijk, Frankrijk, Zwitserland, Ierland en Jamaats in het Midden-Oosten. Ondanks de situatie in Bangladesh en de ongunstige omstandigheden, zowel politiek als voor de Jamaat. In feite worden sommige Ahmadis gearresteerd op beschuldigingen van steun en hulp aan de vorige regering, ook al is dit niet het geval. Tegenstanders hebben ook huizen van Ahmadis in brand gestoken en sommige huizen van Ahmadis zijn voor de tweede keer in een jaar tijd in brand gestoken. Ze zijn ook geslagen, maar ze zijn in hun geloof toegenomen. Mogen Allah de Almachtige hun omstandigheden verbeteren en hun geloof en oprechtheid vergroten. Bid ook voor de toestand van Bangladesh. De opmerkelijke posities voor de landen in Afrika voor de totale inzameling zijn als volgt. Ghana is eerste, gevolgd door Mauritius, dan Burkina Faso, Nigeria, Tanzania, Benin, Gambia, Liberia, Sierra Leone, Oeganda. Het totale aantal deelnemers was 1.681.000. Er zijn veel rapporten die niet zijn ontvangen. De rapporten uit bepaalde gebieden in Burkina Faso zijn niet ontvangen, vanwege de verslechterde omstandigheden daar. Het was niet mogelijk om communicatie tot stand te brengen. Desondanks is het aantal mensen dat een offer heeft gebracht met 50.000 gestegen ten opzichte van vorig jaar. Degenen die in dit opzicht uitblonken zijn Nigeria, Congo-Brazzaville, Niger, Gambia, Congo-Kinshasa, Cameroen, Guinea-Conakry, Guinea-Bissau, Oeganda en Sierra Leone. De eerste 10 Jamaats van Duitsland zijn Rodgau, Rodermark, Osnabrück, Pinneberg, Nida, Köln, Mahdiabad, Floresheim, Neuss, Weingarten. De positie van de Amarats is als volgt. Eerste is Hamburg, dan Frankfurt, Dietzenbach, Groß-Gerau, Wiesbaden,
Morfelden, Waldorf, Riedstad, Rüsselsheim, Darmstadt en Mannheim. De top 5 regio's in het Verenigd Koninkrijk zijn als volgt. Islamabad staat op eerste, gevolgd door Beit el-Futuh, Fazl Mosque, Midlands en Beit el-Ihsan. De top 10 posities van de grotere takken van het Verenigd Koninkrijk zijn als volgt. Worcester Park is eerste, Farnham is tweede, Islamabad is derde, South Cheam, Walsall, Ash, Gillingham, Bradford North, Ewell en Aldershot South. In termen van totale inzameling zijn de posities van de Jamaats in de Verenigde Staten als volgt. Eerste is Maryland, North Virginia, Los Angeles, Seattle, Chicago, Detroit, South Virginia, Dallas, Silicon Valley, Oshkosh, North Jersey, Houston en Central Jersey. Met betrekking tot de totale inzameling zijn de posities van de lokale Amharits in Canada als volgt. Vaughan, Calgary, Peace Village, Brampton West, Vancouver, Toronto West, Brampton East en Toronto. De posities van de Jamaats. Eerst waren het Amharits, nu zijn het Jamaats. Jamaats van Canada zijn als volgt. Hamilton Mountain is eerste, Hamilton West, Hadiqa Ahmed, Hamilton, Bradford East, Ottawa West, Ottawa East, Montreal West, Regina, Montreal East, Markham, Lloydminster en Sudbury. Wat betreft de totale inzameling in Pakistan is het als volgt. Lahore is eerste, tweede is Rabwa en derde is Karachi. Ondanks extreem ongunstige omstandigheden zien we dat er vooruitgang is. Ook al bereikt de oppositie nieuwe hoogten, toch blijven de Jamaat-leden offers brengen. Bedrijven worden zwaar getroffen, net als de werkgelegenheden, maar ze zijn standvastig in hun geloof, doordat ze hun offers blijven verhogen. Veel mensen die goed verdienden zijn naar het buitenland verhuisd. Maar ondanks dit hebben zij, namelijk de Ahmadis in Pakistan, grote offers gebracht. Mogen Allah de Almachtige de Jamaat beschermen tegen het kwaad van de tegenstanders en hen veilig houden. De offers in de Pakistaanse districten zijn als volgt. Eerste is Faisalabad, gevolgd door Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Umerkot, Hyderabad, Sialkot, Hafizabad, Kotli, Azad Kashmir en Khushab. In termen van de totale inzameling zijn de posities van de lokale Jamaats in Pakistan als volgt. Darul Zikr Lahore, Allama Iqbal Town Lahore, Baitul Fazl Faisalabad, Azizabad Karachi, Mughalpura Lahore, Gujranwala, Shahar Quetta, Lodra, Rahim Yar Khan, Karim Nagar Faisalabad. De posities van de kleinere Jamaat zijn als volgt. Kokhar Gharbi, Kot Sharifabad, Chavinda, Sanghar, Khariya, Badi, Pindi Bhago, Darul Fazl, Kunri, Khairpur en Chakwal. De top 10 van provincies in India ziet er als volgt uit. Kerala staat op de eerste plaats, daarna Tamil Nadu, Telangana, Odisha, Karnataka, Jammu Kashmir, Punjab, Bengal, Maharashtra en Delhi. En de top 10 van Jamaats is als volgt. Hyderabad is eerste, Qadian is tweede, Calicut, Coimbatore, Manjeri, Malappuram, Bangalore, Kolkata, Kerang, Karolai. De top 10 Jamaats van Australië zijn als volgt. Melbourne, Long Warren, Marsden, Melbourne, Berwick, Perth, Penrith, Adelaide West, Melbourne, Clyde, Melbourne East,
Campbelltown en Canberra. Mogen Allah de Almachtige hun offers accepteren. De beloofde Messias ﷺ verklaart: Chanda is niet iets dat met deze beweging begon. Dat wil zeggen, ik heb het systeem van financiële bijdragen niet geïnitieerd, maar zelfs in de tijd van de profeten werden financiële bijdragen geïnd in tijden van nood. Er was een tijd dat alleen al een aanwijzing over het leveren van financiële bijdragen ertoe leidde dat mensen al hun huishoudelijke bezittingen presenteerden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat men moest geven naar draagkracht. En het was zijn bedoeling om te zien hoeveel iedereen meebracht. Abu Bakr radiyallahu anhu bracht en presenteerde al zijn rijkdom, terwijl Umar radiyallahu anhu slechts de helft van zijn rijkdom bracht. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: dit is het verschil in jullie rangen. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart: de metgezellen werd al vroeg geleerd dat het vers: nooit zult gij tot gerechtigheid komen tenzij gij uitgeeft van hetgeen gij lief hebt, dat dit vers benadrukt en verwijst naar het geven van financiële bijdragen en het verspreiden van bezittingen. Dit is een verbond met Allah de Almachtige die men moet nakomen. Het verbreken van deze eed is verraad. Dan op één plaats verklaart de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam: niets kan door één persoon alleen bereikt worden. Er zijn zegeningen in collectieve hulp. Zelfs grote wereldrijken draaien uiteindelijk op financiële bijdragen. Het enige verschil is dat wereldse rijken onder dwang belasting heffen en innen, terwijl we het in dit geval aan iemands bereidwilligheid en intentie overlaten. Het aanbieden van financiële bijdragen leidt tot een toename in geloof en het is een daad van liefde en oprechtheid. Dan op een andere plaats gaf de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam blijde tijdingen aan de Jamaat, zeggende: verheug je, want het veld van het bereiken van nabijheid tot Allah is leeg. Elk volk is verliefd op de wereld en de wereld schenkt geen aandacht aan wat God behaagt. Voor hen die deze deur met volle kracht willen binnengaan, is er een gelegenheid om hun bekwaamheid te tonen en de bijzondere gunst van God te verkrijgen. Denk niet dat God jou verloren laat gaan. Jij bent een zaadje dat door Gods hand in de aarde is gezaaid. God de Almachtige zegt dat het zaad zal groeien en bloeien en dat de takken zich in alle richtingen zullen verspreiden en een grote boom zullen worden. Gezegend is dus degene die in Gods woord gelooft en niet bang is voor de beproevingen die op zijn weg komen. Door de genade van Allah de Almachtige hebben mensen dit begrepen en blijven ze offers brengen, waardoor ze zijn zegeningen bereiken. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen om uit te blinken in onze offers, volgens de wensen van de beloofde Messias ﷺ. Naast onze financiële offers moeten we er ook naar streven om onze spiritualiteit te verbeteren en onze band met Allah de Almachtige te versterken. Niet alleen in financiële offers, maar in elke situatie moeten we de praktische voorbeeld presenteren dat een weerspiegeling is van een ware moslim. Wanneer dit is bereikt, zullen we, als God het wil, getuigen zijn van de vooruitgang van de Jamaat en zullen we nog grotere successen blijven zien dan voorheen, als God het wil. Bij de gratie van Allah de Almachtige zullen we getuigen blijven zijn van de zegeningen van Allah de Almachtige en getuigen zijn dat de vijand onsuccesvol en gefrustreerd wordt. Mogen Allah de Almachtige snel die dag brengen waarop we getuigen zijn van deze tijden. Mogen Allah de Almachtige al diegenen die financiële offers hebben gebracht belonen en hun rijkdom en nageslacht zegenen. En mogen zij hun leven altijd op de best mogelijke manier leiden. Mogen hun kinderen en toekomstige generaties de vreugde van hun ogen worden. Mogen hun nabijheid tot Allah de Almachtige blijven toenemen. Mogen Allah de Almachtige het zo maken. Na het vrijdaggebed zal ik 2 begrafenisgebeden leiden. Er is 1 begrafenis aanwezig, die van de gerespecteerde Amin Chakmak Sahi Sahiba. Zij was de vrouw van wijlen Mubarak Sahi Sahib. Ze was van Turkse afkomst. Zij is onlangs op 75-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Met de gratie van Allah de Almachtige was ze een Musia. Ze kwam uit Istanbul, Turkije en accepteerde Ahmadiyyat via Jalal Shams Sahib toen hij daar studeerde. Ze geloofde volledig in de waarachtigheid van de beloofde Messias sallallahu en accepteerde Ahmadiyyat van harte. Ze was een zeer vrome dame en schreef zelf dat ze de eerste Ahmadi-vrouw in Istanbul was. Ze schreef zelf dat ze de eerste Ahmadi-vrouw in Istanbul was.
Ze begon een briefwisseling met Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala en bleef groeien in geloof en loyaliteit. Toen MTA begon uit te zenden, maakte ze van de gelegenheid gebruik om haar gerespecteerde moeder te informeren over haar aanvaarding van Ahmadiyyat en nodigde haar uit hetzelfde te doen, waarna haar moeder ook Ahmadiyyat accepteerde. Vervolgens spreekte ze ook tegen haar zus, de gerespecteerde Sama Sahiba, vrouw van Mehmet Ander Sahib, en ook zij nam de eed van trouw. Door de genade van Allah de Almachtige verspreidde Ahmadiyyat zich vervolgens in deze familie. De overledene sloot zich in 1990 aan bij het Wasiyat-programma en was daarmee de eerste Turkse vrouw die zich aansloot bij het Wasiyat-programma. Later benoemde Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala haar tot president van Lajna, Turkije. Op deze manier had ze ook de eer om de eerste president van Lajna, Turkije te zijn. Toen ze naar MTA keek, verlangden ze ernaar om de Turkse vertaling te verzorgen. Ze uitte dit verlangen en in 1995 riep Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala haar naar het Verenigd Koninkrijk en ze begon met het vertalen in de Turkse taal. In 1996 wijdde zij haar leven. Op deze manier werd zij de eerste Turkse vrouw die haar leven wijdde terwille van Islam Ahmadiyyat. Er is een schriftelijke verklaring van haar gevonden waarin ze schrijft: ik heb beloofd dat ik tot mijn laatste adem zal werken voor Islam Ahmadiyyat. Bij de gratie van Allah de Almachtige vervulde zij deze belofte op een uitstekende manier en bleef de Jamaat tot haar laatste dagen dienen. Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala faciliteerde het huwelijk van Emin Sahiba met Mubarak Sahi Sahib, een lid van zijn veiligheidsdienst, na het overlijden van zijn eerste vrouw. Emin Sahiba eerde deze band op een uitstekende manier en zorgde ook voor zijn kinderen. Ze vertaalde ook de heilige Koran in het Turks en andere boeken en preken van de Khulafa. Haar zwager Mehmet Ander Sahib noemt haar deugden en zegt: ze was een zeer gulle dame. Haar kennis, opgewekte karakter en spiritualiteit zijn bijzonder opmerkelijk. Ze stond vooraan in dienst van de islam en Ahmadiyyat. Ze zou al het geld dat ze op zak had uitgeven op de weg van de Jamaat. Toen ze bij haar moeder in Istanbul woonde, gebruikte ze haar huis voor Jamaat-programma's. Na het overlijden van haar moeder werd dit huis gebruikt als moskee en schonk ze het aan de Jamaat. Ze verrichtte regelmatig tahajjud-gebeden en reciteerde de heilige Koran tot het Fajr-gebed. Ondanks haar verslechterende gezondheid vervulde ze trouw haar levensdevotie tot haar laatste adem. Ze zei altijd: we hebben de imam Mahdi heel laat herkend en geaccepteerd, dus we hebben geen tijd te verliezen. We moeten keihard werken. Ze onderhield altijd een relatie van loyaliteit met Khilafat en zou zeggen: het is niet nodig om de Khalifa lastig te vallen met persoonlijke problemen. In plaats daarvan moeten we ze zelf oplossen. Mogen Allah de Almachtige haar vergiffenis en genade schenken en haar positie verheffen. De tweede begrafenis is in afwezigheid, die van Mahmoud Ahmad Ayaz Sahib uit Noorwegen, die de oudere broer was van Khaja Masood Sahib, die momenteel dient als Nazir Ishad Rabwa. Hij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Musi en wordt overleefd door zijn vrouw en een zoon. Hij had de gelegenheid om de Jamaat op verschillende momenten te dienen. Hij diende voor een zeer lange tijd als de secretaris van Umur Kharja in Noorwegen. Hij had ook de mogelijkheid om wakf te doen voor een periode in Rabwa, maar vanwege de omstandigheden in Noorwegen stuurde Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala hem terug om in Noorwegen te dienen. Hij had grote kennis van de literatuur van de Jamaat. Tijdens zijn vroege dagen op de universiteit, naast verschillende andere boeken, voltooide hij ook het lezen van de Tafsir Kabir. Met andere woorden, hij las het in zijn jeugd. Hij las regelmatig de boeken van de Jamaat en ook de kranten en tijdschriften van de Jamaat. Zijn ziel was gevuld met grote liefde voor Khilafat en hij had er een sterke band mee. Hij had een zeer eenvoudig karakter en was zeer goedhartig en loyaal. Hij zorgde er altijd voor om zijn chanda's op tijd en volgens het voorgeschreven tarief te betalen. Hij had het geluk om als student deel te nemen aan al-Wasiyat.
Hij was regelmatig in zijn gebeden en vasten en zou ook zijn vrijwillige gebeden in acht nemen. Hij vervulde de rechten van Allah en zijn schepping. Hij was zeer nederig en een van zijn opmerkelijke kwaliteiten was zijn hoge mate van waardigheid. Hij bezat innerlijke en uiterlijke zuiverheid. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergeving en genade schenken. Deze begrafenis zal ook worden aangeboden, naast de begrafenis die hier aanwezig is. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر